Is misje Kieran Joseph Machanús, saun as a yerist in the hami nicht de fudach an de kamas na gaul, agus ha min an fars in skipper ha gupper in de goerse gaalik in Duolingo. Ga me go kunju in Zoom, had al met dief in klointje bij jou in Zoom, was het geba eentje nog. Ach, sam verschillende hoosje agus hoosje met noosjach wie je no bikken op het te hengegie. Fiachen die plannen gramer de goede tooi gaan hoerse. Agus waar is een joch koppen is bikken week wat blierne. Ha me vergen over de koers er wie gemassa de begul de wie het halig para groenje gaan galig. She jou hoosje hier hamse koerse shell. Ha kema sheeply, ha kost de tuinje, ha uitrum. Ha bedages gela even ach get nach kan in heen oerse bikkel busje even. Ach am mismuntje gela kost de tuinje. Taing wordt hier geef ulle a goedje scheenlische koerse. Agus vind me taing a horst am helder kutjoch goedje me henne verscheen. Levi klaardig veilig in vorm agus munkel agus me goe big eli kutjoch. So taing geef ulle kutjoch de warstein agus de Joan a rein opes in de wolte a koerse shot die hele.